Het wie juster op een nijmis in het AZC in Drachten. Jongeren zwaar van onrust en de politie rukte manmachtig uit. Ik boete het AZC wie er oerlijst. Op de splitting gooiden de jongeren maar fietsen en vernielden een auto. Ja, er is de week wie er in het AZC een grote vjochtpartij waarbij het 3 personen onhouden binnen. Vannacht kwalificeer ik als ernstig en ook als zeer triest. Zowel binnen het AZC als buiten het AZC. Incidenten waarvan wij zeggen, ik als burgemeester, maar ook waarvan het COA zegt en waarvan de politie zegt, nu is genoeg, lik op stuk, oppakken, strafrechtelijk dossieropbouw. Want we moeten duidelijk maken aan deze jongeren die uit een totaal andere wereld komen, met een zeker begrip daarvoor, maar dat we dit niet pikken hier in Nederland en ook niet hier in Drachten. Het COA en de gemeente hebben goed oorlis over de situatie. Het COA komt met maatregels. Ja, we kijken wel of het echt zin heeft om er een aantal uit te halen en dan zullen we dat doen. Dat is vorige week ook wel gebeurd. Dus dat gaan we nu ook goed bekijken. Ik komt er extra beveiliging en wat er jongeren jongens op tijd binnenwijzen en ik thuis bleven. Extra in te zetten COA-medewerkers zullen hier op Tassien. We hebben een probleem en dat probleem doet zich nu hier direct zichtbaar voor. Maar als je goed kijkt, doet zich op vele plekken dit voor. Dus er moet intensief naar worden gekeken. Dus ook richting staatssecretaris oproep. Kijk hiernaar. Geef het COA het instrument. Zoals wij jeugdzorg hebben. Geef COA ook het instrument om zwaarder op de jongeren te zitten. En geef een duidelijk signaal af aan politie en OM. Zoals ik dat ook doe. Strafrechtelijk keihard aanpakken. Want ook dat heeft gevolgen voor de jongeren als het gaat om statusschap wat ze hebben. Het is een hele kleine groep die heel veel aandacht krijgt, ook in de media, maar dat snap ik. Alle draagvlak wat wij verwerven door heel hard te werken en alle asielzoekers die zich voorbeeldig gedragen, dat wordt dan te grabbel gegooid door een heel klein groepje met dit soort incidenten. Dat zit ook zeker mijn zorg.